De strijd tussen de nummers 1 en 3 van de tweede divisie betekent ook de strijd tussen de twee scherpschutters op het hoogste amateurniveau. Ahmed El Azouti en Marciano Mengerink. De topscorerstitel betekent voor mij als spits altijd wel iets, als je eerlijk bent. De spits is toch altijd een beetje, toch altijd een beetje in de gaten wie er bovenaan staat, hoeveel goals, etc. Maar uiteindelijk is het voor mij ondergeschikt aan de teamprestatie natuurlijk. Maar ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik er niet zo nu dan een kijkje op neem. Ja, als je gewoon eerlijk bent, wil je altijd natuurlijk goals maken. En dan blijf je ook wel naar die titel. Ik blijf altijd wel kijken wie er bovenaan staat en waar je zelf staat. Ik denk dat Azouti wel een niveautje hoger kan. Ja. Dat denk ik sowieso bij een hoop spelers. En sowieso bij een hoop spelers van Kozakken Boys. En eigenlijk ook wel bij ons. Ik denk dat het niveau niet meer zo... Nu zo'n groot verschil meer tussen zit. Dus ik denk zeker dat hij het aan kan. Ja. Ik denk dat Mengerink zeker wel een niveautje hoger kan. Ja, ik denk dat hij wel in de jaren heeft laten zien dat hij wel zeg maar, een goede spits is. Hij maakt goals en volgens mij is hij wel best belangrijk altijd voor de ploeg waar hij voor speelt. Dus ik denk wel dat hij een niveautje hoger kan. Ja, dus de eerste wedstrijd weer natuurlijk na misschien best wel een korte winterstop eigenlijk. Dus, wat ik vooral hoop is dat het een hele leuke wedstrijd wordt. En dat wij die natuurlijk gaan winnen, dat ook natuurlijk zeker ook. Ja, dat gaat een mooi potje worden, denk ik. Benieuwd hoe we allebei uit de winterstop komen. We hebben natuurlijk wat dat betreft een kleine voorsprong. Alleen, ik zie hun toch een beetje als de voornaamste concurrent. In de zin van dat ik hun echt een heel goed team vind hebben. Goede spelers. Dus ik denk als wij kunnen winnen, dat zij op een gegeven moment wel op het tweede plan komen in eerste instantie. En als zij ons... van ons kunnen winnen, dan wordt het wel heel spannend weer. Kijk, we staan nu 8 en 9 punten los zeg maar, voor nummers 2 en 3. Ja goed, ik vind dat best wel veel. Normaal gesproken zouden ze eigenlijk kampioen worden. Ja goed, dat ga je natuurlijk nog zien. Ik kan alleen zeggen wat ik hoop. Ik hoop dat wij dat gaan worden. Alleen, ik heb het vaker meegemaakt dat je in de winterstop of net daarna een hoop punten voorstaat. Maar je zal zien dat het toch erg lastig wordt om dat vol te houden. En, elk team wil toch wat extra's tegen je brengen. En je komt op een gegeven moment met wat druk te maken. En dat wordt gewoon gigantisch lastig. Maar gespeeld is nog lang niet. En we moeten echt alle zeilen bijzetten willen we dat over de streep trekken.